ben ik weer in mijn klein kamertje. Ik zit hier tegen de veranda. Ik ben in mijn kamertje. Ik zit in mijn kamertje. Chillen. Ik ben zo cool. Dat heb ik wel eens gedaan. Maar niet in mijn eentje met Daan. Daan is niet van mij. Ik ging bij hem spelen. En toen ging ik Star Wars spelen. Dat is met lightsabers en pistolen. Ik ga voor lightsaber. Die kan tegen alles op. Zelfs tegen een pistool. Die pistool. Pistool. En die pistool is niet zo sterk. Hij is wel een beetje kwaad. Kwaad is heel sterk. Kwaad is altijd slecht. Goedheid is goed. En het midden is een beetje slecht. En een beetje goed. Dus dat heb ik nu al heel mijn leven. In mijn leven is het zo eens. Zodat je een probleem krijgt. Maar die probleem is niet zo erg als die van mij net. Ik ben een keer door de klas gereden. Met mijn BMX. Mijn fiets is zo cool. Die fiets is zo cool. Ik vind hem een baas. Mijn vriendje iemand is ook een baas. Ik ben een jongen, zoals jullie weten. Van mijn kanaal zie je het ook. Ik val niet af. Ik ga bijna dood. Maar wil ik nog even zeggen dat ik me niet hou. Maar niet zoveel van mijzelf. Ik ben zo kwaadachtig op mij. Want ik heb een stomme wifi. Die wifi is stom. Zo stom. Ik wil dat hij weggaat. Ik wil zo graag dat hij weggaat. Maar alweer niet. We hebben geen iris meer. Nee, echt meer.